BK doet ik trein heel weer. Ja, mijn ouders die ik mij adopteerd hebben, die ben niet in die oude. Ik neem je mezelf en ik nog wel eens Frico, Fries Koreaan. Werk je zelfstandig als arbeidsdeskundige. Het had te maken met wat kinderen, maar de klachten of de gebreken die je hebben. Portugees vind ik wel prettig als ze het gewoon in Fries vertellen kunnen. Een goeie. Butterbreed en green cheese. Nou, ze zitten net echt fris uit, nou. Nou, toen lieken deze mensen niet met adoptie bezig te wezen. Ja, wij zijn er wel inderdaad mee bezig, ja. Dan komt er eigenlijk van wat oors. Maar dan is het uiteindelijk nog een heel mooi gesprek over dingen. Nou, misschien hebben we dat net horen als ik je Fries praten hier. Van een situatie dat het gewoon hartstikke leuk slagen is en dat ze heel goed aangepast hebben. Ik dacht het gewoon. Ik al maak ik fouten of weet ik bepaalde woorden net. Net als Engels praten in Boeteloord, maar ik gewoon van.